Wat dit duivel is nou verkeerd. En dit nogal 'n splinternuwe band. Ja, broeder Abel, ek dink die hele stap of hoe dink jy? Natuurlijk is die ding pap, dominee. Ja, so die verhekste ding glo maar moet regmaak. Ek vermoed so, broeder. Dominee, ek sit toch asseblief je my paadjie in die kas. Net nou is die ding ook besmeerd. Goed, broeder. Dominee, help ek hier asseblief. Die vervlakste ding wil nie regkom nie. Wat ongeluk gaan nou aan? Daar is 'n rooibok. Rooibok, dis onmoontlik. Kan die stap brag. Gee ek gooi hier. Ek probeer my bes, broeder. Ach, laat ek hom skiet asseblief, broeder. Asseblief toch, broeder. Het raakt, dominee. Het is raakt. Hey, wat maak julle daar? O, jette, dominee, laat ons, kom ons maak ons wegkom. Ja, nee toch. Hierdie wiel is natuurlijk ook nou in die glorie. Dat was een beetje stamperig. En die domkracht is ook nou verloren, broeder Abel. Ja, in die. Ach, maar het is erg warm, broeder. En ik moet nog die hele endpad terug naar Boviaan terug. Ach, dominee. Maar dit is voor jou mooi nooit. Ja, nee, ik heb al gehoord dat zij ou bok hou van een jong blaadje. Het is mijn zusterskind, broeder Abel. Oh, echt. Zij lijkt toch zo bijna Wenda, jullie helpen. Zij is onderwijzeres aan die Witburg Laerschool. Oh, ik zie die Witburg school. Hallo Kobus Meska. Goedemiddag, liefste. Ik ben vrienden van jou mee te komen ontmoeten. Is het dan een verrassing? Ja. Elsa, kom ons gaan ergens van ons gaan vertellen. Maar waarom zo ernstig? Wat is gebeurd, Kobus? Dat is een gewichtige zaak, Elsa. Maar ons moet liever alleen gaan. Kom ons naar die park, Elsa. Maar ik wil liever eerst aan het kleren wil gaan aantrekken. Nou goed, dan ontmoet ik jou over een half uur bij de ingang van die park, hè? Goed. Ja, dat is leuk dat je van elkaar gekregen, Elsa. Dat is daarom niet dan zo verkleerd. Lijkt dat je bent er vanmiddag, hè? Lijkt amper op je bent vandaag. Zo. Ik voel hem bijna gemakkelijker in gewone kleren. Ik hou daarom bij van je uniform. Je lijkt een meisje mooi daarin. Kom eens naar zitten hier, Elsa. Meisje.
Jy het net so geheimzinnig geklink, Kobus. Wat is die moeilijkheid? Elsa, jy weet hoeveel keer ons al hieroor gesels het. En het bring ons op, sal ek liever sê vir my, niks verder nie. Wat bedoel jy? Jy is 'n onderwyseres. Jy het 'n universiteitsopleiding gehad. En jy is 'n konstabel in die polisie, man. Ag, Kobus, my skat, ek is al so moeg vir daardie storie. Ons is mekaar lief. Tot en met al wat tel. Of het jy my nie meer lief? Elsa, ek het jou lief. Baie lief. En dit is juist die rede waarom ek aansoek gedoen het om 'n verplaatsing. Verplaatsing? Ja. As ek met jou trou, skat, sal mense praat. Jou familie sal besware maak. Ag, Kobus, jy weet toch dat daardie dinge vir my geen waarde het nie. Hoekom glo jy my nie? Kan jy nie sien dat ek liever by jou wil wees, as by die rykste man in die wêreld nie? Ek waardeer dit, Elsa, maar het help nie. Ek het myself gepynig, nags wakker gelê en my probeer oortuig dat het verkeerd is. Maar ek is nou vasbeslote dat ek reg gaan doen. Wanneer gaan jy weg? Vanavond. Waarheen? Nee, Elsa. Ons moet nie aan mekaar stryk. Ons moet mekaar nooit weer sien. Jy moet my vergeet. Oh, Kobus. Goeiemôre, dominee. Goeiemôre, Hendrik. Hoe gaan dit thuis? Goed, dankie, dominee. Dit is 'n paar briewe vir u. Dankie. Dit een is van Witburg, zeker van die Susterton. Ja, dit is van Elsa. Dit is nou 4 maanden geleden dat ik laatst van haar gehoord heb, Hendrik. Kort nadat Kobus Pieterse van Witburg weg is. Nou ja, tot ziens, dominee. Tot ziens, Hendrik. En zeg bij groeten thuis, hoor. Dank je voor die brieven, hè. Lieve oom. Dank u voor die brief van 4 maanden geleden. Kobus is weg. Wat is het nou hier? Ik zal baie graag voor een rukkie bij oom wil kom kuier daar in die bosstad. Het is pure toeval dat je juist daar moet wonen. Mijn zenuwee is baie op hol en ik heb werkelijk een vakantie nodig. Natuurlijk kan zij komen. Dan kan zij zomaar aanstaande naweek samen naar broeder Sarel op Lekkerlaagte. Hij dekt op de hoender alweer hier. Ja, je hoender zal hij weer komen. Eerst weg voor de achterdeur. Sana! Wat? Kom hier. Ga die hoender, maak hem recht voor de pot. Ja, kom. Ja, ik wonder wat u daar nu weer Doringdraad ook zo lastig. Huh?
wat me keer, joh. Vraag nog wat me keer, Karel. Kijk hoe leek het. Verdrank, verstijf, verkeer, verpletter. Hoe lig je met je schietkansje onder die wok? Wanneer gaan we? Dominee en zijn zusterskind komen na weer voor ons kuier. En je weet, dominee houdt van zijn wild braaien, hè? Ik is weer terug binnen 5 minuten. Goed. Doers, daar die bokken het moest hier in gehardlopen, hè? Het, ja. Maar hoe lijkt het voor mij ons is nou om Abel Potgiet te plaats? Nou, laat eens zien. Ja, nee, dat is die masala rand hier. Ja, ons is op Abelse plaats, doers. Man, haal die bokken. Wacht je zadel, ik heb mijn spier echt man. Kom. Is een beetje ver. Maar nou mijn geweer, man. Goed. Het is raak. Ja, man. Waar wij? Gatsman is daar maar een mooi rooibok. Die weer laat me zo terugdenken aan daar die Maar of het gewoon maakt hoor, is jouw mes scherp. Ja man, hij is scherp ja. Maar kijk, je moet nou net niet die ding hier laten liggen, nee hoor. Maar hou vast, hou ja, vast. doe nou. Zo ja. Kom doors, afdraai die bok. Nou goed. Kom. Hup. Ah, dominee zal er aan blij wees oor hierdie lekker wildsbout. Hij is lekker vet, ja. Broeder Karel. Het is lang laat dat ik zo'n heerlijke wildbraad op tafel gezien heb. En ik hoop dat het al lekker smaakt, jongen. Altijd zeker. Dominee, zal ons vanmiddag een kansje krijgen oor deze woorden te vertellen. Bijna zal net na eten geven. Zeker, Letty. Maar het lijkt heerlijk. Letty, ik moet jou feliciteren met die kokerij, hoor. Ik is blij, u denkt goed, dominee. Maar het is ook om in de vader toe. Hij verzorgt voor jullie lekker pittere bok. Letty, dat was geen rooibok niet, hè. Dominee, dat was een wildbraad. Hoe heet die bok, broeder? Wildbraad, dominee.
U hebt me zelf zo gezegd. U hebt mij verkeerd begrepen, broeder Karel. Ik heb gepraat van een wildbraad. Maar ziet u, het is een woord wat in die verheven Nederland stamt. En zo kan een wildbraad enige stuk gebraden wildvlees betekenen. Men kan bijvoorbeeld praten van een beestbraad, of een vogelbraad, of een varkbraad, dominee. Ja, zelf dit de broeder Karel. Zo, dat is wat die Hollanders met die woord bedoelen. Nee, wat dominee. Hier bij ons boeren is de wildbraad zo'n klein vaal bok. Werkelijk, broeder. Ik heb nog nooit van die bok gehoord. Dat verbaast mij niet, dominee. Wildbraad is een schaarserige bok. Mijn mensen kennen die bok en nog minder die naam. Ik ken allebei. Wildbraad is een vaal soort ribbok. Oh, zo. Is dit ook familie van die ribbok B? Nou, wat wel familie is, kan ik niet zeggen, dat niet, dominee. Wel, dat lijkt voorbij maar braad in. Ik praat van die wildbraad. Dat bedoel ik, zo'n jong, zit, vaal ribbok. Oh, zo. Maar vanmiddag heeft ons toch een rooibok lendenstuk op tafel, nietwaar? Ja, dat is een wildbrood. Dominee, als ons die geboeien vanmiddag gereel, zal het dan op de tijd deze de 17e van aanstaande maand. Zekerlijk. Bijna een echt een vrouw. Het lijkt wel een ingewikkelde zaak, die trouwerij, hè? Ja, zal ik je leren. Hallo, mijn schat. Hallo, bijna. Je is nog net zo lieflijk als altijd, Betty. Ach, moet niet laf wees niet bijna. Kom ons stap in. Dominee is hier net ons kan vanmiddag over ons geboeien verteld. Maar dit is gaaf. Kom eens, ga zomaar dadelijk, schat. Ik wil graag. En jij, Letty? Natuurlijk, bijna. Kom net. Maar dit is mis Elsa Meijering daarin, nietwaar, nie? Ja, ken je haar dan? Natuurlijk ken ik haar. Hallo, bijna. Hallo. Is dit niet toeval? Het is eeuwen dat ons elkaar laat gezien Dat is ja. En nu staan jij op trouwen. Maar het is gaaf om jou weer te zien. Zeg nee, je is nog niet getrouwd, nie, hè? Ach nee, wat. Ik heb nog niet meegeboeien in Verveen, nie. Daar kom jouw pa aan, bijna. Het leek of je opa's nog een slechte bui is. Hij reed altijd te vannacht, ik kwaad. Is hij dan kwaad? Ja, hij is bij je omgetrapt. Ik kom eens vanochtend op een plek af waar iemand gisteren van een rooibok heeft gezien. Hij is nu zo'n briefje tussen leeuw. Je weet hoe mijn pa ons bokken voelt, hè? Ja, dominee. Dat zet ik mijn buurman Abel Potgoeder. Als we daar een plan maken met jou samen. Zo praat van die duivel, hier komen Abel nou aangejaagd. Dag buurman. Dag broeder. Goedemiddag, broeder Abel. Dag buurman. Hoe gaat het, broeder? Nee, dominee, dat gaat maar zoals dat met een geknakte, sterfelijke riethand. Wat op de oudag bij je afdragen begint afgerust. Hard werk, windjas, bijenkommer, jeugd in die winter, roos in die zomer. Ach, het is jammer om dit te horen, broeder. Maar hoe lijkt je nou dat zo haastig, buurman? Dag, daar is daar maar bijenzon is in hierdie wereld. En hierdie trouwerij is ook met een kwellende jeugd. Nieuwe rokken, trouwpresenten en stiefmakerij bij die bruiloft. Dan bovenop alles nog hierdie verbrande bokteelerij. Ik moet liever niet daaraan doen. Net nou praat ik. Nou, kom eens stap maar in je huis, dat gezellig ons lekker. Of nee, wacht. Ons gaan liever naar die achterstoep, dat is daar koeler. Nou, goed, broeder. En daar is niks daar voor haar handen verkeerd. Zij koog een steek. Zit, dominee. Zit, buurman. Dank je. Vanmiddag heeft hij voor ons een heerlijke eten opgezet. Een heerlijke eten. Prachtig voorbereid. Groente en toekot en oorvloed. En daarbij aan wildbraad. Wildbraad, hè? Ja, broeder.
Het is toch eindelijk zonde om zoveel waarde te hechten aan wat jouw buik verteert. Hoe lijkt het, Abel? Kan je niet gerust jouw beetje roken? En dominee en ik roken. Ja, ik mag nooit samen die hier moeten. En had jij die boot zelf die buurman op de zet. Maar buurman, ik is maar al te oud om te gaan jagen. Hoe lijkt het? Zal het niet verlet die vrouw om een beetje koffie voor ons in te brengen? Nee, wacht maar, sta maar in koffie, buurman. Want is gaat eerst door. Nou. Ja, die ouderdom van ons. Ik kan ook niet meer dus voorheen door die veld lopen. Maar dominee kan daarom gerust staan en winter door een slagje bij mij komt. Graag, broeder, graag. Ik zal nog ver stappen om zo'n lekker rooibok op tafel te hebben, hoor. Oh, die rooibok patenten krijgt daar. Letty! Letty! Ja, pa. Breng een beetje koffie mee, kind. Dominee, als ik vanmiddag daarom dominee te rust gruwelooslijk verstuur. Als je een beetje wil gaan lijnen uit ons daar koffie gedronken hebt, kan je gerust maar gaan. Ja, zo'n middagslaapje is heerlijk. Maar ik heb in die laatste tijd zoveel kwellings dat ik liever niet ga liggen. Want dan leg ik mij net aan erger aan die verdorvenheden van die mensen. Maar, broeder, ik zou denken dat het eerder mijn taak is om te toppen voor die zondes van anderen. Hulle zonde stuur ik mij maar min doen. Ik denk aan die zonde en ergernis wat hulle mij aan. Buurman, heb je al het trekseltje willen uitproberen voor die gal wat die meurige schone mens aanbrengt? Buurman, mij gallen mij meer het goed dat niks mij verzondigt. Maar die ongeluk is dat daar altijd iets voorkomt wat mij kwelt. Vanmorgen kreeg ik moest weer die pinnengoed van een van mijn rooibokken wat iemand gesteel heeft. Dat is baie jammer. Ik wonder ook, buurman, of ons niet aanstaande dit met jouw motorkar kan dorp toe rijden om Letty de trouwrok aan te pakken. Ik heb gepraat van een bok, niet van een rok, niet buurman. Ik hoor jij praat van een bok, Abel. Hé, dominee, die laatste bok wat ik geschiet heb was zomaar een lekker koot. Op zijn rechterkloot en bij zijn linkeroor uit. Je ziet, hij heeft zijn oor staan en krap. Dominee kemmelt jou grap in. Ja, het kwam mij voor alsof ik die verhaaltje al gehoord heb, broeder. Die bok wat op mijn plaats gesteel is, had die schot door die ribbenkast gekregen. Dat kon ik goed zien aan die ingewanden wat uitgehaald was, waar die bok gevallen is. Hij reken, o Abel, dat je dit nou kon zien. Maar dominee, van Letty gevallen. Karel, waar heb je jouw bok in te gezien? Zomaar op een hele paar plekken, Abel. Buurman, ik bedoel niet op wat er plekken je die bok geschiet, niet maar waar jongen. Oh ja, ik het om deur. Voorpoot geschikt en deur zijn nek. En deur zijn ribbes en uit. Op nog een plek wat ik niet voor dominee kan zeggen. Goeie god, waar? Gewoon mij doen. Buurman, ik wil niet weten op wat er plek van die bok je geschiet het niet. Maar op wat er plek op die aarde je omgezien. Oh, natuurlijk heb ik mijn bokken hierop lekker laagte. Maar daarop plezier, van wanneer heb je die rooibok hierop lekker laag? Nou, hoe vraag je dan zo uit, Abel? Hoekom zal ik je iets vragen, je onschuldig is? En aan wat is ik schuldig? Daar is een rooibok op mijn plaats gesteld. Maar jij wil toch niet zeggen? Vandaar die beschuldiging. Onthoud toch dat hij al die ouderlingen is. Maar hij beschuldigt mij, dominee. Daar is een rooibok op mijn plaats gesteld. Ja, broeder Abel. Al is het ook waar dat broeder Karel een rooibok op uw plaats geschiet is, dan is het veel reden om zo vergram daarover te doen. U gunt toch die een oudbokje aan broeder Karel? Wanneer, ik kwam, wanneer. Geef je ding. Maar dit is een andere zaak als een man voor hem kan verbeelden. Laat hij kan mij vult hier onder mijn oor uitje. Hou jij aan. Bij je plaats in de hele wereld om mij het vol wil. En hoe komt zal ik juist op mijn buurmanse plaats een bokje gaan plaats trekken, zeg je wel hè? Trek terug, man, Abel. Broeder, u beschuldigt uw buurman van een ernstige misdaad in uw oog van die wet. En de slechtgeving die heeft geen grond. Wat? Geen grond niet. En ik dreig niet met die wet niet. En ik praat ook niet van die wet. Het is mijn fout en het is ik wat dreig. En mij huis. Ach, broeder, stop. Doe maar, dominee. Ik zal terugtrekken. Maar laat onbeweegt. Dat is mooi. Ik wil daar die ribbetje van die bok wat jij gezien hebt zien afhalen. Ik wil zien of daar een koeldier gegaan is of niet.
Dis billig, broeder Karel. Goed. Letty! Ja, pa, ik breng nou die koffie. Ah, koffie. Hoe lijkt het, buurman? Er zal ons niet eens een kopje koffie staan drinken. Nee, vracht die, ik wil daar die ribbetjes zien. Letty? Ja, Abel? Ik wil daar die ribbetjes zien. Ribbetje, die rooibokstelen. Ja, die rooibokse ribbetjes. Goed, Abel, ik breng hem nou. Ik loop in het voetdarm. Ja. En nu zal ik voor jullie weten hoeveel boontjes zelf heeft. Goed, ik is niet bang niet. Nou zal ons die zaak niet gaan skutten. Hier zit hem, Abel. Maar dat is toch niet voor die pik. Doe, zie je die koel gaat? Dominee, ik kan iets weer uit het niet verboden was. Dat hierdie ribbetjes behoort aan die binnengoed van die bok wat op mijn plaats ligt. Letty, van die vlees maar om buitenstukken. Ja, pa. Hoe lijkt het nou? Krijg je nog, Karel? Het is daarom nou snaakt, buurman. Dat ik mijn bok die spoed moest zien, net zoals die een wat hier op jouw grond gesteerd heb. Je weet, daar die rooibok wat ik geschiet heb. Het was zo ver dat ik soms zo op die schijnsel moest afkorren. Het is niet van slechtigheid dat ik zo zwak schoot geschiet heb. Maar luister nou mooi, dominee. Dan vertel ik precies voor jullie hoe ik die bok geschiet heb. Die verrampel nog. Broeder Abel. Dat ik nog voor jullie mooi vertel, dominee. En daar die rooibok gewoon in die plaats aan die voet van die metalen rand gezien. Ik was op zoek naar een bok. Loop zo op een leedje. En ik keek op. En ik keek af. Zie het daar ver onder die 3 rooibokken gewaagd. Daar, dominee, kort op 500 trieën. En toen bekruip jij, broeder? Nee, dominee, daar was die kans voor. Toen ik al zien, toen staan hulle voor mij zo en kijk. Al 3 rammen. Oorentjes staan soms zo rechtop. Oren lijf. Jij weet, mos Abel, hoe stuur die bokken uit waar we al omtrent uitgeschieden. Ja, die zin moet je zien. Nou ja, toen ik al zien, vruk ik net waar ik staan. Ruk die veiligheidsknopje oor en ik zoek die rooibok voor mij kort. Die versierbroeders slaan op. Nee, dominee, dat was geen kans voor versieren. Bokken wil net hard lopen en het tel toe maar. 3,5 voet heb ik geschat. Je weet, Abel, mijn motor schiet daar iets een beetje hoog. Zet toen die zilverkorrel op die rode plekje en die botte onderkant mee. Met die lucht mee roer, dan schatten 3,5 voet. Ja, dat was een moeilijke squid. En het alles met de oogpunt geduurd, dominee. En ik Frans vast. En het was raak. Toen ik opkeek, zie ik net takken waaien en die rode kinkelen weg in die bos. Ik dacht het was mis. Maar moet niet geloven niet. Mijn bijwoner nou door citatie was bij mij. Hij het oor zoals een lammer vangen. En die oude schreeuwde net, raak skoot. Ik het eerst zien zwik. En die oude is daar af in die kunsten zoals een rubokkelp. En ik achterna. Dat was een fijn woord voor een man van jouw jaren, Karel. Prachtig. Oh, 3 moet daar aan weer een slagje gaan jagen, broeder Karel. En die zei ook Doort was daarbij en hij is jouw getuige. Ja, Doort is mij getuige. Dag, had ik jou nog rechtig fout geklopt. En dit terwijl ons kinderen op trouw staan. Kijk, ik kan jou geloof. En maar laat Doors nou komen, door die zelf ook voor mij vandaag. Nou goed, ik zal hem gaan roepen. Nee, wacht. Laat ons liever zelf samen oorstap naar Doors zijn. Nou ja, stap maar aan, ik ga net mijn baaitje neer. Wacht, ik heb die gedacht, ik zal hem raak zitten. Ik wonder wat de soort voel het is. Ons plaats is net hier achter de metalen rand. Is dit
Nou, misschien kan ons morgen een beetje oorgaan, hè? Ja. Ik zal juist gaan zwemmen in zijn dammen. Die heerlijke, liefde grote dammen om te zwemmen. Is je nog zo lief? Ja, heb jullie niet hier een dam, nee? Nou, dat ja, dit is recht. Ons kan naar gerust gaan wij. Hier vandaan krijgen wij een prachtige uitzicht. Ja, dit Daar komt iemand te paard aan. Wonder wie dit is. Dit lijkt mij op de die constabel kan zijn. Verschoon mij, ik ben zacht te vergeten. Hoewel, ik ken je om, hè? Nou is ons toch alleen. Kom zitten hier, zo. Je is daar dan mooi. Dat is heerlijk. Niet iets doen, niet, maar dat je zo denkt. Nee, niet bijna, ik kan mij nou niet eerst doen, niet. Het is helder oordag. Jij dus niet van gedachten veranderen? Hoe kon ik van gedachten veranderen? Ik denk niet meer kom ik te doen. Het is daarom dat ik met Tiraat gekomen ben en niet samen met vader in de kern. Gaan je met Tiraat ook reizen, ons gaan terug? Dat is mijn plan. Kom ons gaan sommer nou die dominee opzoek, skat. Dit wordt laat. Bijna, die dominee al bij mensen getrouwd en daarna naar alle huizen gegaan om vrede te maken. Maar waarom zeg je dat? Hoe bij mensen al omgedraaid ter hulle geboeien om opgeven. Mondelijk. Maar jij wil niet omdraaien, niet lezen? Nee, echt niet, maar jij bijna. Wat in vaders naam bedoel je nou? Ik weet niet. Misschien voel je net een verplichting tegenover mij. Terwijl jij en Elsa... Elsa? Wat in hemelsnaam is verkeerd met jou, Lid? Het is daarom dat je al die hele middag zo afgetrokken hebt. Jaloers natuurlijk. Want jullie is geen salfjes meer niet. Wijnand. Wijnand. Dat er ook mee. Een brugstuur. Hier. Net een paar stukjes. Een dopje dan ga je weer zo. Maar wie komt nou daar aan? Dus maar dat is met meneer Sarlen. Om Abel. En in Germany. Ja, ik zie eerst mijn broek met hem aantrekken. Dat is maar zo. Het plek, hè. Dag, Doel. Dag, broeder de Daden. Dag, maar. Ja, dag hoor, we gaan hem elkaar gezien, net. Zet maar zo lang om halen. Ik ga net drie doen, meneer Stoela. Ja, dank u. Nou, het zal een story verder dan. Nou, het zal wel goed. Hier is hij, Doel. En, meneer... Dat jij maar doet, het is onder tak. Nou ja, goed. Ja, dominee. Ik is bijna blij om dominee hier te zien een levende welstand. Doet, ik wil een beetje vragen daar in Rooibok. Maar waarom al? Hier man dan een beetje kans om naar die dominee de welstand te vernemen. Dank u, broeder. En dan nog met oom Abel zelf. Hoe staan die leven daar? Goed. Doet. Hier man wil horen van daar in Rooibok. Daar in Rooibok. Waar in Rooibok? Hoor man, ik hoor maar jullie het gisteren Rooibok. Hoe zeg? Ik word me zo bekrankelijk hard horen van die vergangen tijd oom Abel. En als ik zit, dan is het nog erger. Ik zou maar staan luisteren. Dan praat ik ook gemakkelijker.
Ik heb nog die eerste staanraad van Tambrechi vervuren gekregen. Door, man. Ik hoor mooi, jullie het gisteren een rooibok gezien. Wie heeft zo? Toch niet die policeman niet? Nee, hoor. Ik het voor Abel gezegd, man. Jij? En nou? En nou wil ik weten waar jullie daar die rooibok gezien hebben. Waar? Dit is nou precies wat broeder Abel wil weten. Maar hij doet hoe kan ik dat nou zeggen? Ik meen, hoe kan ik dat zeggen? Dominee weet, mijn oor is zo bekrankelijk slecht in die laatste tijd. Dat man, de oor is goed. Natuurlijk is mijn oor goed. Maar geef mij nou net kans om klaar te vertellen. Mijn oor is net slecht om koers te zien. Weet u, als ik om het stekelbos gestapt heb, is ik mijn koers schoon kwijt en is ik glad verdwaald. En nu weet je glad niet waar jullie daar die bok gezien hebben. Oh nee, oom Abel, ik weet waar we daar die bok gezien hebben. Ik ken daar die enkele bok. Ik zal daar die plek, zo ik zei, misschien zo binnen een mijl kan betuigen. Nou toe betuigen. Dit was, Betuigen, kerel, betuigen. ja, oom Abel, dit is bitter om aan die verdwaalkitten te lijden. Nou, die andere dag weer. Terug naar daar die oude zwartboon kalfje van mij gaan zoeken. Toen moest ik nou daar... Doors, man. Door, vertel nou voor Abel van daar die bok, broeder Versace. Daar die bok wat jullie gisteren geschiet hebt. Daar die rooibok. Wat ons bij Masala Rand geschiet heeft. Ja, dat was gisteren. Hoe zeg ik nou? Hoe was het nou eergisteren? Adoos, zie je daar die verbrande hoenders daar wegjagen? Karel, hoe lijkt het met je daar voor hier achter mij? Hoe zal ik nou voorstellen? Of betuigen? Nee, krachtig door, meneer. Ik heb hier met overal kut te doen. Ik heb niet verliet in die oude samen Karel gaan zien niet. Ik ken zijn streken. Ik wil met Doors onder 4 uur praten, anders stopt het niet. Broeder, die verzoek is ongewoon, maar niet onbillijk niet. Wat zei u, broeder, daar? Nou ja, terwille van die lieve prediking, kan Doors maar onder 4 uur vertellen van daar die bok wat ik bij die Masala Rand geschiet. Nou ja, goed, stap dan maar in, oma. Laat ons maar hier zitten gezellig, broeder, daar. Je hoort? Onthoud, vertel die waarheid. Ik zal je raad, zover het mogelijk zijn. Hoe lijkt het met de snapsie, maar? Dat is mij goed voor die midden. Daar is niks verkeerd met mij meer. Ik heb geen meer. Al wat ik wil weten is wie het mij bok is. Water? Maar, zeg mij, hoe is oom Abel aan vandaag door uitvragen omtrent de boksgieterij? Dat lijkt me eindelijk op oom Abel hier verklagen het wil komen doen zijn onbevlekkeloze karakter. Daar is gisteren een bok op mijn plaats gezien. Nou, zet maar daar op de stoel, man. Maar hoe komt zoek om Abel die bok hier? Hier bij onze buren. Dat lijkt voor mij zo naar een zaak van kennis van eer. Kom nou door. Ik wil niet jouw eer beklagen. Nee, ik vraag maar net. Nee, wacht nou oom Abel. Ik neem oom dat ook niet kwalijk, laat oom kon vragen. Daar is deze daar zo bij van die vooraanstaande mensen, wat zo nou en dan een bokkie klunk zien. Nee, wacht oom Abel. Ik bedoel maar net dat ik oom Abel niet kwalijk neem, laat oom hier komt uitvragen. Ja, nee, door. Nee, het moet maar uitvragen. Partijkeer komt u onschuld uit. Een partijkeer vang je die schuldige. Ah ja, die onschuldige moet kans krijgen om te bewijzen dat zijn handel en wandel onbevlekloos is. Oom Abel zijn mes.
Hier is het. Maar dat is met mij, messie. Goed, zo. Dan is dat jouw mes. Ja, nee, dat is niet mijn messie, niet. Dat is jullie mes. Bij die bok opstaan. Met zijn nogal, daar moet niet met daar staan, dat vergeet me. Jullie daar die bok gezien. Nee, maar hij kon er, nee, twee man zitten in een bok, nee. Het jullie twee nou. Jullie leenaars, jullie bukschieters, jullie domkoppen. Om nog jullie mes daar te laten. Om Abel moet mij toch maar vergeven. Het eerste keer dat ik mijn mes bij een bok laat leggen, dat is nogal een stilde bok. Wie je daar die bok geschiet, hé? Zorg nog maar net patland op. Hoe lijkt het? Zal dominee niet die binnenkant toe stappen en net kijken hoe het vaart? Nou, goed, broeder. Het is nogal vrij donker hier. Zo, hij ja of nee? Ja of niet? Nou, je lendeling. Het je bestimpeld of het je bevoeten. Versta je niet wat ik vraag, niet? Ja, Nou, waarom antwoord je niet? ik wil niet. Wat is hier gaande, broeder? Dominee, hij heeft mijn bok geschiet. Ik heb hem betrapt. Hij heeft zijn knipmes daar vergeet en het nou geëen. Dat is alleen vandaar die bok daar bij mijn salaran. Nee, dat hier ligt niet in. Is het jouw mes, hoor? Ja. En die had het bij die oorskot van die bok gevuld. Ja, dat het bij die bok zijn pens gelegd. Daar was geen oorskot. Die ganske bok was weg. Ach, niet beruwig dan. Ja, dominee. Vraag niet terug. Dat twee oorskots ons mes bij die stiepbok laten leggen. Ja, het is niet mooi. Ja, buurman, hoe zal ik zeggen? Dit is nou rechtig vastgetrekt. Maar kom ons stap naar die opstal en verdrink een kopje koffie. Ik wil geen jouw koffie, Annie. Hoe kom je met rooibok geschiet? En dan laat je nog jouw mes daar weg. Ach, broeder. Kom, dominee, laat het maar nog. Zo ja. Wat we maar nou? Ik is niet voor een bang niet. Ik heb niet een bang haar op mijn kop niet. Dat het geweertje verbrande kat. Nou, kat kan mij niet bang maken, niet? Ja. Die worden van nog een oud bokje wat echt omgekappen. Alsjeblieft, oom Abel. Ik zal het nooit weer doen. Brandpok. Nee. Dat is hier een heksenbrand, wat een stuk goed wat zien. Weet ik aan de gang. Dat je me ziek gaan maken. Breng die kromme kan, de stier weer trots aan de koppeloze man. Breng die hoekenlijn, breng die brood van wijn. Wie is dan om als die verte verdwijnt? Ja, die mooiste watermens. Zang lief uit harte bleef. Zang van lief
Letty, dat was prachtig. Maar zeg mij, zou jij en Wijnand dan niet vandaag gaan geboeien of je niet? Nee, Omdoor. Ons zou dit gedoen het. Maar, ach Omdoor, alles is vanmiddag verkeerd gegaan. My kind, jy het hier voor my groot geword. Van jy nog sommer so ou baby. Vandag is jy 'n heerlike blom, wat haar blomblaadjies uitstrek om te geniet wat die Skepper jou bied. En hy bied so baie. Neem dit net. En met 'n man soos Wijnand kan die lewe 'n wonderlike ding. O, Omdoor. My kind, 'n ou man wil jou vandag geluk hê. En hy wil hoop en vertrou dat jy jouself en jou gedagtes altyd so rein sal hou as wat hulle vandag. Dankie, Omdoor. En nou my kind, sing eers weer daardie dingetjie van die liefde vir my. Bring die liefde weer, bring die boodskap weer, o schenk weer sy liefde aan my. En laat die bosjes nappen, het kan de vlees. En jij en hij, het nu op een rij. En ons jacht het hart is blij. En jij en hij. En laat die koffie knappen het uitleed. En geen met en het jacht het hart is blij. Hoe laat je mij nou schrik? Goedemiddag, meneer Versace. Goedemiddag, ja. Ik sta niet leven nog. Nee, man, tamelijk, dat kan niet om te helpen, nee. Er komt daarom zo zet hier in leven, maar kom zit, man, kom zit hier. Dank je. En jij hebt zeker hierheen gekomen om te komen kijken naar die kaffers te passen, hè? Wel, om die waarheid te zeggen, zoek ik naar Abel Kortvoeten. Abel? Ja, ik was best de plaats aan, maar let ik zeggen dat hij hierop lekker lag. Oom Abel, maar wat is hij dan in die wet gezondig? Wel, goed wist hij het klachten ingediend omtrent de bok. En ik moet dadelijk onderzoek aan stellen. Ja, natuurlijk. Maar kijk, heb je niet lust voor een kopje koffie, niet? Ik zal gewoon gaan kijken hoe staan zaken hier is, hoor. Ja, dan weet het wel ergens van. Hou je die zo lang vast. Ik zal zo een rukje weer, hoor. Daarop plezier. En ik zei voor jou, jij is niks anders dan een oude fariseer gezicht beschut. Wacht net een beetje tot jij weer per ongeluk als kerkraad gekies wordt. Broeder, alsjeblieft. Dan zal ik in die middel van die dienst voor die ganske gemeente opstaan en openlijk zeggen wat jij hier in die geheim staan en doen. Ik heb gezegd. Wacht een beetje, Abel Potgieter. Ik heb ook iets te zeggen. Als ze morgen mijn paard opzalen bij elkeen van de buren aanrijden en hulle vertel van jouw dingen. Ik zal voor hulle vertellen hoe jij van het leven daar in die kolonie uit met een kommetje veel waantje hier kon smozen. Hoe jij onder die doornbomen daar tussen sukkelaar uitgespannen. Wat plekje wat mij oorlijk vader uit verkeerde goedheid aan jou afgestaan. Maar daar luister, Ik zal voor hulle vertellen dat je niks als jou in je rug zal bezitten. Voor het jou weer aan jou die jaar wordt gekeerd, omdat ik er niet voor heb. Zadelman, luister, man. Door, jij komt ook altijd plat. Ja, man. Dat is een policeman. Policeman? Ja, een policeman. Abel, en jij toch niet die politie laat weten van de Harry Bok wat op jouw plaats geschiet is. Ik? Zou ik bij die politie gaan klaar worden? Wel, nog nooit niet daar.
Wat is het dan van die politie door? Hij komt zeker naar die kafferse pastonaat. Ja, zo dacht ik ook altijd met me. Ik heb een beetje uitgevraagd en hij zei hij komt zoeken om adel. Hij kon staan wel achter mij aan. Ja, dat is gewoon soms zo'n klein wildzaakje in. Maar ik heb toch gedacht, ik moet maar liever hier naar de Komler als een beetje... Luchtig door. Ja, Stien, dat is gewoon vergangen septembermaand, Stien, die dan gebeurt. Toen denk ik, ons moet hier een beetje schap uitraden doen. Buurman, ons zal moeten samenstaan vandaag. Ja, maar wat kan ons doen, broeder? Maar kijk, ons moet die zaak mooi bespreken. Laat ons... Nou gesteld voor die constabel. Man, ik is nou baie jammer, man. Maar ik kan niet die koffieblik opkrijgen. Nou zal ik aan koffie krijgen. Doe maar om door. Ik heb zelf een beetje aan. Je was voor mij. Nou kijk, ik denk dat je daarom nou naar die opstartse kant toe loopt tegen om Abel nou daar krijgt. Nou, wat voor dat is. Ik zal zo lang jouw paard gaan afstaan, hoor. Dank je. Wat is het, hè? Tot ziens. Dat ding is zwaar. Dat is de zwaarste zaal wat ik nog gedraaid. Wonder wat die ouwe hierin is. Ja, niks. Ik zie dan dit zwaar hier. Goed zien. Wat? Kijk nog eens hier. Domkracht. Zou die policeman het niet in gebruik om zijn paard mee op te leggen? Maar het is een motordomkracht. En die dingen het pieren ook. Die eerste domkracht wat echt niet wat pieren heeft. Maar dit is Koranpieren die. Koran. Daar die dingen 50 pond boete. Laat zien. Hier is die hele Koran hier binnen. 50. Ik denk gewoon weg, maar ik word iemand verkocht. Jij gaat weg. Vraag net wat je wil, Pieter. Maar je vraagt mij niks voor mijn eigen wil. Als ik zo af en toe een van mijn bokken in die wildkamp naar die vleespot toe jaag, had jullie daarover niks te zijn, verstaan je? Ja, juist, man. Als jullie daarover willen, Peter, zal ik met ons parlementslid gaan praten. Net zo. Maar waarvoor die dreigementen? Voor St. Pieterse Semos heeft hier oor daar die bok van Koert Oosthuizen niet waar, niet? Voor een bok wat Koert Oosthuizen beweer is geschied. Wat hij beweer doen, meneer. Natuurlijk, nou begrijp ik. Het is net een beweren. Dat dus. Hoe lijkt het mij dat nou dat feit? Ach, beschuldig je mij? Ik beschuldig niemand. De klacht is echter ingediend dat daar een rooibok op die plaats van meneer Oosthuizen geschied is. Op die, ja, wat weet ik net zien? Die 13 september. 2 personen vermoord door die misdaad gesteten. Een verklaring is in die van een ooggetuige ontvangen. En beweer je nou dat het echt? Hier rij je kat. En die verklaring in ons bezit meldt dat die overtreders dezelfde soort motor gebruikt als u. Een domkracht is bij die schietplek achtergelaten. Ja. Het is nodig dat u zekere vragen beantwoordt om uzelf bij de verdenking te plaatsen. Dit is al, broeder Abel. Ons moet ons buiten verdenking stellen. Hoor? Ja. Ik denk, dominee wil liever loop voor die uitspraak even vindt. Net dominee. Nee, glad niet, broeder. Vlaks. Nou ja, waar was ons? Wacht, kerel, wacht maar. Hier, ernstige kwestie.
Ek en dominee sal eers 'n bietjie uitstap, Pieter, sodat ek met dominee kan raadpleeg. Wel, als het moet. Maar waarom dan? Wat praat je zo bij, Pieterse? Laat hulle gaan, man. Dat is 'n ernstige zaak hier. En dominee is 'n man van groot geleerdheid. En naast de procureur is hy die beste man om te raad. En ek wil raad hê. Want ek sal vir jou prosedeer, Pieterse, as jy vandag oor jou regte trap. Nou, goed. Kom, dominee. Ik kan jou geen raad geven, broeder Abel. Ik ken niet die wetten. Ek wil nie raad hê nie, dominee. Ek wil net die kans hê om te praat. Nou, wat zal ons doen? Ons is pad. Of wat ek eintlik wou sê, dominee. Ek sal alleen terugstap. En dominee moet wegbly totdat die uitpraat klaar is. Ek sal dit behartig. Maar hoekom mag ik niet bij wees, nie, broeder Abel? Ek wil nou nie sê dominee kan nie lieg. Maar al kan dominee ook, dan behoort dominee dit nie te doen. En ek sê vir dominee, ons sal kort by lieg moet omdraai as ons vandag wil loskom. Ek is reg vir hulle. Ek stap nou alleen joint toe. Nou goed, als u dit zo wil hebben, broeder. Ja, nee, Pieterse, ik zei voor jou dat het haar jaar daar maar lekker geweest was. Ja. Oh, hier is meneer Potgieter. Nou, is hij gereed? Maar, waar is dominee dan? Oh, hij heeft een eentje gaan wandelen. Nou ja, ik denk ik ga maar samen met hem stappen, hoor. Is dat nou weer een nieuwe plan? Heb je enige bezwaar daartegen, Pieterse? Nee, ik wandel maar net. Nou krijg ik klaar met wonderkerel en praat er mee uit. Nou, Pieterse, kijk, maak je maar thuis. Als je mij nodig hebt, dan kan je maar net schreeuwen. Ik ga samen met dominee staan. Dank u, meneer President. U hoeft natuurlijk geen vragen beantwoorden als u niet wil, nee. Praat Pieter. Het u op die 13 september reeds die kaart bezit wat u nou heeft? Ja, contant betaald. Is u bereid om te zeggen waar u die middag van die 13e was? Ek ben lekker wat op die boekie en kalender leef. Moet die Joos moet ek weet waar ek op die 13 september of november of wat ook was. Geen inlichting op die vraag. Maar as jy dit geen inlichting noem nie, hy jy geen verstand nie. Is u bereid om te zeggen dat u die opgenoemde datum geen oortreding van die wildordenaanse begaan heeft? So 'n vermetele vraag antwoord ek. Geen inlichting. Het domkracht is op die pad achtergelaten bij die kiestent. Hoe komt u zonder die domkracht klaar, meneer Pot? Geen inlichting. Hy jy nou klaar gevra, Pieter? Wel, ja. Als u net zo zeggen mezelf te verontschuldigen, nie, gaat het nog immers niet om verder te vragen. Nou goed. Dan kan Taro nou maar weer kom. Karel! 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 Wil dominee niet een beetje gaan rusten? Ons zal u roepen als het tijd is voor koffie. Dank je, Pieter. Ik voel even gestuurd door die gebeurtenissen. Ik zal graag een beetje wil gaan liggen. Karel, kom hier man. Hierdie vent wil glo ry. Het lijkt mij dat ik nog maar moet aangaan met die klacht. Daar is bepaald geen reden om dat te starten. Hier man. Moet maak dat ek hier vat je. Anders pleeg ek net nou hier zo onbezonnen daar. Het, Pieter, het. Meneer Potgieter kon mij ongelukkig geen inlichting geven. Ik vrees ik zal maar moet aangaan met die klacht. Moet nou niet zo haastig wees, nie man. Wat is dit wat jij van mijn oude buurman wil weten? Ik wil weten waar meneer Potgieter die middag van die 13 september was. Dat is voor jou een categorisatievraag daarin, hè? Nee, man. Ons boeren spoken ons niet met datums, nie, man. Nou ja, best mogelijk was mijn oude buurman daar die dag hier bij mij geweest. Was meneer Potgieter hier of was u samen om uit vermoord? Nee, man. Ik reem ons maar niet verder aan. Of hij nou op daar die bepaalde datum hier was, daarvoor kan ik nog niet meer. Maar hij was één woensdag in het middel van september hier. Woensdag? Ja. Zo. Maar hoe onthoudt u dan dat het woensdag was, meneer? Hoe ik onthoud? Met mijn kop natuurlijk. Je weet, Pieter, ik heb een verbazende geheugen, man. Ja? Ja, natuurlijk. Kijk, woensdag is postdag. En mijn oude buurman heeft die dag die post voor mij gaan gebracht. Zo. Dan heeft meneer Potgieter al daar die dag per motor oor Oosthuizense plaats gereden. Nee,
Ach, kijk toch, man. Mijn ogen hier is ook zo strak, het laat mij zo niet steken. Buurman heeft die dag niet die post voor mij gebracht. Niet. Hij het zomaar komt kijken. Maar, hoe onthou je dan dat het een woensdag was? Hoe ik dat weet? Nou ja, maar ik onthoud het zomaar. Oh ja. Een van de Oorpicaanse kunnen ze die dag per jaar. Toen ik het onthoud. En het was ook bij mij cool op de 13e nog. Het is terecht, toen ik het onthoud. Die verjaardag. Meneer Plessis, wat een kunt verjaar op die dag? Nou, vraag jij mij. Je weet, daar is die kaasje is het kinderster als ik de haal van die weet. Nou, dan zullen we wel met oorstap en meneer Passage gaan praten. Nou goed, kom. Ik wil net voor je nou zeggen. Als je niet nou dadelijk naar Letty toe gaat naar praten, je jammer dat je zo'n zak gedragen hebt. Vraag ik jou levendig af. Doe het. Geef je het praat. Maar stay wachten, jongen. Doe nou, ga nou. Dank u, dus. Ja, ga nou. Hé, nou. Hoor. Oh, zoek naar jou. Die constabel wil je een paar vragen. Voor mij? Ja, meneer Passage, dat is eindelijk om die verjaardag van een van uw kinderen. Ja, nee. Daar was niet in de vergangen maand. Nee. Die andere is allemaal geregistreerd. Dit bedoel ik niet. Nou ja, zeg dan weer. Dan zei je misschien wat je bedoelt. Ik wil weten wanneer laatst een van uw kinderen verjaardag. Dat was gisteren. Dat was Ellie. Dat is een mooi present. Ja, een mooie. Doe het, man. Die kerel wil uitvinden of Abel hier was op een van jouw kinderen te verjaardag. Tuurlijk. Dan wil jij proberen voor hem Abel vast te trekken. Jij weet waarvoor ik hier is. Jij wil het zelf van baas doen. Ik wil nou weten wanneer meneer Potgieter hier was. Het was op woensdag, die 13e september om 4:30 in de middag. En op enkele andere keer ook. En een van uw kinderen werd op die 13e verjaardag. Best mogelijk. Maar om zeker te maken, je moet voor hem met familiebijbel gaan kijken. Probeer je nog gekskeerd te laten? Nee, meneer Plessis. U hebt bevestigd niks wat je zei niet. Maar hoe heb ik het dan nodig? Waarom zoek jij hier een hofzaak? Ja, die verdankte klein snuiter. Hij wil maar hier keer mee komen staan en een hoofdzaak opkrijgen. Dat ik vergangen septembermaand van een Oostijzen te vult gezien heb. Meneer Potgieter, als je daar houding aan slaan, zal ik toch dat je aan die pen rijden. Ach, zo'n verdankte klein snuiter. Ik zal Wacht, man. Dit is mijn voor die aan. Die gal van die man. Pieter, dat moet je niet verkeerd is, die man. Abel was het. Dit kan jullie niet opbewijzen. Je kan mij niet bang maken. Ik was al in die koord, al heb ik een onbevlekloze karakter en ik zal weer gaan op, hoor. Goed, jij zal zelf die kans krijgen om te komen getuigen. Maar dan zal jullie moeten zweren. En jij ook, Gestatie, onthoud het. Ik zal zweren, ja. Maar niet wat jij denkt, hoor. Zo, nou wat zei je nog altijd zeggen? Ik zal zweren. Pieter, zeg. Wacht ik je om, Abel. Ik is op die platform. Stel jij dit. Ik zal zweren dat ik jouw paard afgezaald heb. En dat ik binnen in jouw zaal kan gezeten. Wat? Wat zei je nou, hoor? Ja. En ik zal zweren dat ik een Koran binnen in je zaal heb gekregen. Een Koran wat zo pas geschiet was. Ja. Hij was zo pas geschiet, want die broeitjes was nog feitelijk warm. Die viertjes is feitelijk nog veel gebleven. En Pieter zegt, onthoud. Daar die Koran is 50 pond boete. Zo. En daar klaai je mee aan, hè, Pieter. En jij rijdt hier rond om ons boeren te winteren weer. Oh, buurman, wacht. Vader. Kijk, daar komt Elsa. Elsa? Nee, Kupa. Is dat de rechter, jij? Staan we zo dat ik naar jou kijk. Wij willen elkaar kennen. En nou, Pieter, ons zal voor jou procederen, hoor. Sta. Voelaram. Leg ongekrapt vandaag. Kom, buurman. Kom, ons stap maar uit.
En hoe is raad dat jij hierheen gekomen? Dat is nou blote, zuiver, reine toeval. Zeg je dan komt zoek? Natuurlijk is het toeval. Zal ik je vertellen hoe dat ik hieruit kom? Dan kun je zelf oordelen. Ja, goed, laat ons doen. Nou ja, nadat ik zo skillig verplaatsen en sommigen verdwijnen zonder om taal of scheiding na te laten. Ja, bij mij. Zo net, ik vraag. Nou ja, nadat hij weg is, heb ik me eerst uitgeprobeerd. Dit is wat ik denk. En ik heb dan jullie hoofdkantoor gekregen en gevraagd wat jouw adres is. Oh, die toeval. Hoe wonderlijk dat je hieruit gekomen bent. Ja, luister net dat je merkwaardig wie die toeval werkelijk was. Toen ik die antwoord met jouw adres ontvangen, dan zit ik af naar die dokter en ik vertel hem mijn spieren is kapot en ik wil dadelijk 3 maanden ziekteverlof hebben. En nou, dokter, bij je staan het toe. Ja. Oh, goed. En toen? En toen heb ik maar mijn goedjes ingepakt en naar mijn oom gekomen die wereld hier vandaan te bekijken. En toen je mij vandaag hier aangeloofd. Ja, en dit was toeval. Wat gaat hier aan? Kijk, goed dat ik al verleden tijd verloor. Oh, zo. Ja, en toen daar misverstand gekomen. Wat nou die wegruimen? Rechter, kom het jouw kerel, Elsa? Ja. Ik ben altijd van trouwlet, hè? Maar dat is heerlijk, heerlijk. Als kok. Dit is nu weer een ander ding voor een nooi wat van plan is om geboeien op te geven. Bijna wel eens ook verloor. Ja, geluk, Kobus. En die ook, Elsa. Dank je, Wijnand. Is het niet wonderlijk, die Wijnand? Nou zal ik maar weer moet terug gaan huis toe, want hulle wil mij moet profiteren. Ja. En hier zit die man nou. Wat Corano op andere mensen zijn plaats is. Krijg jij nog, Pieter? Nee, meneer Potgieter, ik strijd niet, maar ik kan daarom niet betwisten niet dat het de eerste klas goed was voor een revolver, niet? Hoe is dat? Hij die omvraagt die met die revolver geschiet, Pieter. Ik moet erkennen dat ik nooit gedroomd dat ik zo om raad schiet, niet. Als ik gedacht dat het zo raad weer zou, natuurlijk nooit geschiet het niet. Dat was prachtig een fijn koot, Pieter. Maar, wat nou van hij klachten van jou? Wel, mijn onderzoek heeft op een ronde 0 uitgelopen. Niemand kan me enige inlichting geven. Dus zal het mij niet wel helpen om verder aan te gaan met die zaak. Nou praat je, kerel. Maar onthoud, als je verder gaat dan pars je. Zo meneer de zuster kan toch niet. Ons had die hef in je handen. Hoe is dat? Je hebt glad niet die hef in je handen, nieuwe Mabel. Toen ik zo plusjes naar haar ovale Koraantje keek, toen zei ik voor mijzelf, zeg, dat is een voer van ongerechten. Maar zolang als hij Koran blijft, is hij 50 pond de voeten weg. Maar als hij het geplukt is en hij sport blijft, is hij niet eens een shilling waard. Dan is hij bewezen tot niet aber. Ja, nee, daar. Echt getuigt niet in een man waar een stukje wilkje aanbrengen. En hoe lijkt het, Pieter, zeg? Hier heb ik het aangaan en een stukje Koran het niet. Ja, meneer buurman. En wat ik wil zeggen, hoe lijkt het? Blijf jij niet van aan het oor, niet? Dan eet jij samen met ons die andere boot van die rooibok. Nee, wacht. Ik heb een beter plan. Ik ga naar die Koran. En samen die bootje van die rooibok. En we komen hier op die plek een vredesfeest. En wat van daar die botteltje door? Nee, wacht, Pieter. Wacht nou met jouw bordeltje. En als het een vredesfeest. Anders zie ik net nou dat ik weer net bok voer.